Die ene vraag. Als bijen vregen we ons heitemem de eren van de kop. We wien net wurg te krijgen, ek al waarden we algedurig afskiepen mij daarom. We treesten nu zelfs met het idee dat we letter wel de wiesheid in pacht krijgen zongen. Wacht je maar. Dat slagen aardig al voel het lang net ta. We bleun likwijls maar één vraag zitten. Nee, net wat de zin van het leven is, maar die orenkeren vraag. Wat in de goedigheid maar dokken mijn saffels te bregen.